De automatiek in Nederland is bekend om zijn vlugge hap. Een kroket, frikandel of een bamibal leidt warm kleer van wat roppig is en net wachtje ken. Ek bolen is tjenwurg zat te krijgen. En zo'n joert komt er een product bij, kjellevlees. Van een beetje wat deze automatiek iepenen ondersimmer wij bij Burgum. Terug Bargemaster ter keurs van Tiet Extra deal. 3, 2, 1. Hij is geopend. Ik zeg het wel. Als er. Ja. Het gaat om biologisch vlees van eigen kjellen. Die worden slachten in Dokkum. Het vlees komt daarna in de automaat te liggen. Zondagen in de weken, 24 uur dijs is de zaak iepen. En daar is het de initiatiefnemers van de zomerschuur om begonnen. Ik heb nog te weinig klanten om de hele week de winkel open te houden. Ik heb een boerderijwinkel. En ik dacht, ik heb eens rondgekeken in het zuiden en zo. Ik dacht, als ik nu een boerderijautomatiek neem, hoef ik er niet de hele dag bij te zijn, maar ik kan toch mijn product aanbieden. In het zuiden binnen al automaten met bargenvlees. Maar kjellevlees uit de Moorrehelje is nee. De betinkers binnen benijd of er een soort belangstelling voor wezen zal. Ja, het is ook opmerkelijk en het is natuurlijk heel leuk om het initiatief te nemen en te kijken of het aanslaat of niet. Ik hoop het, maar ik heb eerlijk gezegd geen idee. Ik denk het wel. Het is makkelijk, je hoeft niet in een rij te gaan staan. Als je zomers wil barbecuen en je denkt van goh, ik heb geen vlees, kan je even langs wippen.